De slijmvis leeft in ondiep zeewater, tussen rotsen en stenen. Het is een klein visje, zonder schubben en met een slijmerige huid. Zo komt hij ook aan zijn na. Deze zeevis zwemt in de Atlantische Oceaan, de Noordzee en in de Middellandse Zee. Hij is gek op oesters. Een oester is een weekdier. Hij wordt beschermd door een schelp met twee kleppen. Heel soms zit er in een oester een parel verstopt. Oesters staan niet alleen op het menu bij slijmvissen. Ook mensen eten ze graag. Ze worden gekweekt in speciale oesterkwekerijen. En dat heeft de slijmvis goed begrepen. Want je raadt het al, slijmvissen weten die kwekerijen wel te vinden. De oesterkwekers zijn natuurlijk minder blij als er een groepje slijmvissen langskomt. Want voor je het weet, gaan die er met hun oogst vandoor. Tussen de rotsblokken van pieren, dicht bij het strand, kun je ze zelf vinden. Daar zitten namelijk ook heel veel krabbetjes en andere dieren die hij eet. Breng je een bezoekje aan het strand? Misschien dat jij deze eigenaardige zeediertjes dan tegenkomt.